Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Kijkers en luisteraars van Kulturu TV Internationaal, een van harte goedendag. Mijn naam is Rap Engelen, maar dat wist u al. En ik ben helemaal in België, waar er vandaag, het is vandaag de 22e augustus 2026. En hier wordt er een brasadé gehouden. Een soort van kleine kwaku. Zo is kwaku begonnen. En zo begint men hier in Weinigem met zo'n soort Sranang festival. Het belooft wel wat. Het is gezellig. De drukte is redelijk. Er moeten nog meer mensen komen. Het weer is niet geweldig, maar de mensen hebben er zin in. Er wordt gelachen en er wordt muziek gemaakt en er wordt plezier gemaakt. We staan hier voor een stand, dames en heren kijkers en luisteraars. En we zien een heleboel mooie dingen. Ambachtelijke dingen. Deze dingen zijn, heb ik begrepen, met de hand gemaakt door deze mensen zelf. Misschien kan ik die mevrouw achter hoe noemen ze dat, stand bij me roepen om even te vragen hoe dat hier allemaal heet. En wie zij is. Goedendag mevrouw, ik ben van Kulturu TV Internationaal. U bent? Danielle Alken. Mevrouw Alken, wat brengt u aan de man? Wat verkoopt u? Ik verkoop een sarons, ik verkoop waaiers en ik verkoop een batik. Het zijn batik, 100% een katoen. Dat verkoop ik allemaal. Dus ik had... En ze zijn met de hand gemaakt, die komen helemaal vanuit Indonesië. Wow. Ja. Ja. Ik had het verkeerd, want ik zei pangi, maar dit zijn sarong. Ja, het zijn sarongs, ja, het zijn geen pangis. Kan een man dit ook aandoen? Jawel, een man kan het ook aandoen, hij kan er een hemper van maken. Oké, nice. Ja. Ik weet niet als ik het mag op de internationale televisie vragen naar de prijs, maar als u uit uzelf de prijs wil vertellen, dan mag het wel. Oké. De prijzen van de sarongs zijn €25 per stuk. En de waaiers zijn €5. En deze Japanse, die zijn een beetje batik, die zijn €20 per stuk. Ja, en zou ik mag ik ze aanraken? Mag ik even? Ja. En dit is een waaier, hè? In Sarawatongen zeggen we een waai. Nee, wij noemen het waaier. Oké, waaier. Om jezelf koel te ja, een beetje koel te houden, ja, klopt. Ja. Oké, dat ziet er prachtig uit. Ja, dank u. Helemaal vanuit Indonesië? Ja, klopt. Ja. En die sarong, dit is een sarong? Jawel, het is een sarong, ja. 100% een katoen. En dit is een mamio. Een mamio? Ja, het is een mamio, want alle soorten sarongs zitten erin. Oh, wauw. Kijkt u. Oké. En deze kost €25? Ja. Kijk. Prachtig. Ik hoop dat de camera dit goed in beeld brengt. Kijkers, ziet u dat? €25 hier op de Brasadé in België, Weinigem, van mevrouw Dani Alken. Ja, prachtig, schitterend. Nou mevrouw Alken,
Succes, dank u wel. Ja, dank u. En misschien moeten de mensen oproepen. Waar vinden ze mevrouw Alken als ze deze mooie dingen willen hebben? Zo, mijn telefoonnummer staat hier op de flyer van mij. Oh. Ja, ik heb een spandoek. En mijn telefoonnummer is naar 04 70 67 133. 6470 133. Ja. Ja. Dank u wel. Succes hoor. Ja, dank u. Nou, kijkers, we gaan even verder. U heeft het gehoord. Wene Sarong. Oh, kijk, ik kreeg een kaartje. De businesskaart van Danis Sranang Treasures. Oké, draag onze cultuur. Dat is mooi gezegd. Dank u wel. Draag onze cultuur. U ziet het in beeld. We gaan even verder. Hier zien we teens. Chanel, teens en kids corner. En dan worden we gelijk enthousiast en nieuwsgierig. Laten we even gaan kijken wat Chanel... Of is het Jane? Het is Chanel, hè? Shane. Oh, Shane. Handmade by Shane. Oh, wauw. Dat doet me gelijk denken aan... het brengt me terug in de tijd. Maar mevrouw Shane, dat bent u. Kunt u misschien iets dichterbij komen? Of u mag ook achter uw... of voor uw kraam staan, dank u wel. Kijkers, hier is dan mevrouw Shane. Mevrouw Shane, Kids Corner. Wat brengt u aan de man? Het is... Hier is uw camera. Op zulke evenementen heb je ouders en kinderen. En vaak genoeg wordt er alleen naar kinderen gedacht. Dus ik dacht, ik wil ook een keertje de kinderen erin meenemen. Dus ik heb handtassen voor de kids, maar ook oorbellen heb ik voor zijn armband. Dus dat. Ja. Oh ja. Zelf gemaakt? Nee, de oorbellen niet. De meeste dingen heb ik zelf gemaakt, alleen de oorbellen niet. Nee. Oké. Zeer ambachtelijk. Portemonneetjes zie ik. Zelfgemaakte portemonneetjes allemaal. De Brazzadé, België. Weinigem is het, hè? Moet het groter worden? Heel graag. Het verdient het ook. Ja, dat de Surinamers in België iets meer naar elkaar toe trekken. Ja, ik kom zelf uit Nederland, dus ik weet niet beter. Dus dus hier mag het ook iets meer naar elkaar toe getrokken worden. Ja. Stel nou dat ik mijn dochter wil verrassen. Welke prijsklasse? Wat kosten uw artikelen? Het is de prijsklasse van 1 euro tot 10 euro. Dus ik heb ook rekening gehouden met de kinderen. Dus ik heb de prijs wel zo schappelijk gemaakt dat ze in hun spaarpot nog iets kunnen kopen wat ze gespaard hebben. Ja. Dat is geweldig. Dit is Kulturu TV Internationaal. Als u de mensen thuis een oproep wil doen om zo snel mogelijk hier naartoe te komen, hebt u nu de gelegenheid. Gaat u gaan. Nou, ik word even verrast. Maar ik ben handmade bij Shane en ik maak handgemaakte artikelen. Liefst richt ik me op exotische stoffen, pangi-stoffen, Afrikaanse stoffen. Dus mocht je iets leuks willen, kan ik het ook op maat maken. Dus daar sta ik ook voor. Ja. Dank u wel. Ik heb alles op beeld, maar hebt u een visitekaartje misschien? Ja, die heb ik ook. Gaat u gang, dan de mevrouw gaat voor ons een visitekaartje scoren, zodat wij in contact kunnen blijven. Aangepast op Wat zegt u? Ik heb mijn visitekaartje aangepast op het evenement van vandaag. Want dat vind ik ook fijn om te laten inspireren op het evenement waar ik ben. En daar heb ik mijn visitekaartje op dit moment ook op aangepast. Flexibel hoor. Ja, zeker. Ja. Dank u wel en heel veel succes hoor. Dank je wel. Ja. Kijkers, u hoort het. Gantani voor jou. Brazzadé. Leuk dat je er bent op Brazzadé. 22 augustus 2026 in België. Helemaal vanuit Nederland. Laten wij deze mensen, onze mensen, steunen, ondersteunen en natuurlijk kokrakading. We gaan verder. Ik hoor dat we hier dwars door de muziek heen moeten gaan praten. Dat gaat hem niet worden.
Iggy zegt gewoon doen. Oké, dan gaan we dat ook doen als Iggy dat zegt. Hier staan we dan bij een stand. We zien dat iemand in een gewaad wordt gehezen. In een pangi, een mooie pangi. Dit is een pangi, die andere was dus een sarong en dit is een pangi en die mevrouw wordt mooi gemaakt met, of mooier gemaakt met deze pangi. Prachtig. En ze krijgt een spiegel om te zien als ze content is met wat er net bij haar voor haar gedaan is. Met de muziek op de achtergrond brengen wij u beelden van wat er hier gebeurt in Weinigem in België op deze 22 augustus 2026. Een soort van kleine kwaku hier in België. Misschien dat ik die mevrouw even te spreken kan krijgen. Ze is zo druk bezig met haar pangi. Mooi allemaal, prachtig. Ik zie niet zoveel zaken voor mannen. Maar misschien kan ik straks vragen waar dat aan ligt. We komen straks bij de mevrouw terug. Ze is druk bezig met haar pangi, met de mevrouw. En we komen hier bij een stand waar je allemaal overheerlijke Surinaamse gerechten, koeken en zuurgoed kunt krijgen. Ik zie kokosbiesjes. Ik zie maïzena koekoe. Ik zie koekoe boyo, theadou. En de camera brengt mooi in beeld Shelly's zuurgoed. En het ziet er allemaal zo heerlijk uit. Oh. En natuurlijk met de muziek op de achtergrond. Helemaal te gek. Helemaal geweldig. We gaan verder. We gaan hier bij is het Davies. Davies. En we zijn natuurlijk benieuwd wat Davies nou allemaal aan de man brengt, kijkers. We zien dat je hier kunt krijgen worst, kip, bloedworst, crepesiflader, pannenkoeken, suikervrije pannenkoeken, siropen, orchade, tamarinde, drank, orchade enzovoort. Dat kan je hier allemaal. Goedendag meneer, hoe is het met u? Dit is Kulturu TV Internationaal. Davies, u brengt nogal wat aan de man. Hoe gaat het vandaag? Nou, prima. Gezellige mensen. We hebben vlotte aanloop en ze hebben de smaak te pakken. Deze zou zo voor een grote keten reclame kunnen maken, hoor. U brengt nogal wat aan de man. Pannenkoek heb ik gezien. Maar ik ben benieuwd, wat hebt u daar in die flessen? We hebben daar de orchade en de tamarinde. Orchade en tamarinde professioneel verpakt, hè? Heel mooi. Ja. En, als ik zo'n fles wil hebben, wat kost het mij? Voor de organisatie verkopen we €12. En voor de winkels hebben we hem voor een... In de winkels verkopen ze hem ongeveer €14, sorry hè. Sorry, De meneer staat niet alleen, er staat een mevrouw erbij. Ja. Is een 2-eenheid, de motor. U bent de motor. Ik ben de motor, ja. Vrouwen zijn, vanaf Suriname een vrouwelijke president heeft, zijn vrouwen assertiever dan dat ze waren. De motor. Ja, dat ben ik. Inderdaad, het is professioneel verpakt. Het is zoals ook op de flessen aangegeven staat. Het is echt
met liefde bereid in België. Maar ja, het is nog altijd een Surinaams product. Ja. Dus we proberen het een beetje naar voren te schuiven, omdat niet alleen de Surinaamse gemeenschap orchade kent. Maar ik heb begrepen dat er meerdere zijn. Tunesië kent dat. Ik geloof dat ze het in Spanje ook drinken, maar daar maken ze het van rijst blijkbaar. Maar goed, hij valt in de smaak, niet alleen onder de Surinamers, maar ook onder de andere tropische mensen. Oké. Kan ik het ook in Frankrijk bijvoorbeeld, in Portugal? Nog niet, helaas. Oh. Maar het is zeker wel in de planning. We zijn nu dus voor het eerst aan het meedoen in België met een evenement. En het is wel in de planning Oké. om er te gaan. Ja. Fantastisch. Deze fles heeft mijn aandacht getrokken. Wat zit er in deze fles? Nou, er zitten rozijnen op rum. Rozijnen op... Deze zal wel zo wegvinden naar de monden van de mensen hier, neem ik aan. Zeker. Ja, hè? Oké. Dankjewel. Jullie verkopen een heleboel, maar ook worst, crepesworst. En beren, fladder. Ik zal even iemand van Sorry, zegt u? Ik neem even iemand van deze afdeling erbij, zodat die beter kunnen uitleggen. Mama, kom je even? Mama wordt erbij gehaald. Mama kan beter uitleggen wat er hier allemaal te verkrijgen. Goedemiddag, mama. Ja, Mercedes. Oh, mama Mercedes. Mama, of Mercedes, dank u wel. U brengt crispy. Crispy worst. Oh, crispy. Ja, crispy. En kipworst, bloedworst, beren en fladder. Natuurlijk met peper en zuur. Van een heel oud recept. En dus dit brengen we aan de man. Maar het is toch een nieuw product, hè? Dat crispy, no? Crispy. Ja, dat klopt. Het was eigenlijk een uitprobeersel. Vanuit Suriname hebben we het toen geprobeerd. En het is aangeslagen. Dus we dachten van, gaan we verder ermee. Ja. En we hebben ook gemerkt dat er in Nederland ook heel veel worstmannetjes crispy doen dus. Maar we zijn eigenlijk ermee gestart toen in Suriname. En dat was, ik weet niet welk jaar precies. Misschien een 7 jaar. Ja, maar de crispy die kwam denk ik 8 jaar geleden. Ja. En 5 jaar zijn we dus gestopt sinds we in België zijn. Maar daarvoor was het dus dan 15 jaar in Suriname. 15 jaar. Op de beurzen, de jaarbeurs en de agrobeurs. Ja, dat klopt. Hoe reageert het publiek op die crispy worst? Iedereen reageert er heel positief op. Het is een nieuw product en ja, je weet, wij mensen zijn nieuwsgierig van aard. Maar er wordt heel goed op gereageerd. Ja. Dus, Het wordt goed verkocht. Ja, absoluut. En mijn cameraman en ik mogen zo meteen een stukje crispy komen proeven. Natuurlijk. Ik hou je eraan, dank u wel. Ik zie dat uw koks daar heel ernstig bezig zijn op de achtergrond. Dat moet wel, hè? Ja. Nou, dank u wel. Alsjeblieft. Kijkers, u ziet het nieuw product op de Surinaamse markt, op de internationale markt. Crispy, ik moet het goed zeggen, crispy worst wordt aan de band gebracht. We zien een van de organisatoren, in dit geval van dit festival, Brassade in België, mevrouw Helen Veldbloem. Ja. Goedendag, dit is Culturo TV Internationaal. Goedendag. Ja, mooie dag. Zeer zeker een prachtige brassade. Dit is Suriname op zijn top. De burgemeester hebt u ook op visite gehad hier. Zeker. Hij heeft het een en ander beloofd. U bent een tevreden mens? Ik ben er zeer tevreden mee. Hij heeft zijn woord gegeven en daar sta ik wel. Ik weet dat het goed komt. Ja. U heeft heel veel bezoek uit Amsterdam. Buiten verwachting. En ik ben er blij om. Dit geeft echt een puur Surinaams gevoel. Mensen uit Amsterdam, uit Almere, uit Rotterdam. Dat geeft een gevoel van saamhorigheid. En zo ken ik mijn Suriname. Is het een eendagsvlieg of... Nee. Intussen zijn we al... de vereniging Wimakandra bestaat al 9 jaar. Maar dit is de 5e jaargang. En ieder jaar wordt het groter en groter. Ja. Dus we blijven volharden. Ja,
Ja, fantastisch. Wat gebeurt er hier? Wat kan je allemaal beleven als je hier naartoe komt vandaag? Nou, als je bij onze Brassade komt, dan wandel je echt in het vroegere Suriname, waar we simpel met elkaar zaten te praten, zonder telefoon, ubegitori, er werd gelachen, maar de Vostempre ook toe, want daar gaan we nu straks mee beginnen. Ja, we zijn wang migwa bakadang, nangawa tutra premoro. We gaan terug in de tijd. Una mangwa se na wechasen na kona unu. Zo, prachtig gezegd. Dank u wel, heel veel succes. En ik dacht dat u de mensen wilde toespreken even. Ik wilde ze graag roepen, zodat we kunnen beginnen met de Vostempre. De microfoon moet u bij die meneer aan laten weten. Ja, en wij gaan het snel doen, want we willen niks missen. Alsjeblieft, dank u wel. Dank u wel hoor. Iggy, mijn cameraman, laten we deze kant op gaan. Laten we smakelijk eten, mensen. Gaat het een beetje? Ja? En het is lekker? Gaat u een stukje voor me laten? Kijkers, u ziet het. De mensen zijn zo spontaan. Wat zegt u? Surinamers delen altijd. Wauw. Ja. Is dat echt zo? Klopt, ja, zo zijn wij. We hebben geleerd om te delen. Fantastisch. Ja, samen en met elkaar. U bent mevrouw? Hoogdorp. Mevrouw Hoogdorp. Ik hou u eraan. Surinamers, kijkers van Kulturu TV delen altijd, zegt mevrouw Hoofddorp. Vandaag 22 augustus 2026 op het Brassade Festival in België. Ik hou u eraan. Oké. Goed, kijkers, we gaan even verder. Voordat we zien de collega's van Abrawatra. Die zijn natuurlijk ook bezig. En we komen hier bij de stand Carib Dried Fruits, Your Tropical Touch. Nou, ik krijg die meneer niet te spreken, want hij is druk bezig zaken te doen. Zegt u? Ik zei het komt goed. Ja, we zijn druk bezig. De mensen vinden het lekker en genieten ervan. Dus we doen ons best. Fantastisch. En u bent meneer? Ik ben Remy Florentina. Meneer Remy Florentina? Ja, klopt. Ik ben Remy Florentina, medeoprichter van Caribe Dried Fruit. Wij verkopen gedroogde fruit, groenten, noten en kruidenthee. Dus dat is wat wij verkopen. En kruidenthee? Kruidenthee ook. Wij hebben pepermunt, gember, hibiscusfruit en kamillethee. En op onze website zijn er meer assortimenten, dus mensen kunnen zelf kijken op de website van Caribe Dried Fruit. En dan kunnen ze altijd bestellen. Dus we hebben een groot assortiment. Dank u wel en heel veel succes natuurlijk. Ja, jullie ook bedankt. Bedankt voor de uitnodiging en een fijne Brassade voor iedereen. Geweldig. Dank u wel hoor. Succes. Dag. Dag. Oh, sorry. Het is inderdaad populair. De mensen die kopen de Caribbean dried fruits. Het is populair, heel erg populair. Ook ik heb... ik hoor hier iets... mijn cameraman die komt naar me toe. Kijkers. En ik hoor heel erg gezond ook nog. Ja, het is heel erg gezond voor in de ochtend om als ontbijt met in de yoghurt of gewoon als thee om te drinken of als een snack. Het is gezond, ja. Oh wauw, geweldig. Jullie lijken op elkaar. We zijn tweeling. Ook dat krijg je hier op deze Brassade. Tweelingen, gratis en voor niets. Juist. Gaat het een beetje, want het publiek kent dit allemaal nog niet, hè? Nee, dus het is nieuw voor het publiek en ook voor ons. Want we zijn eigenlijk van Nederland. We komen helemaal vandaar hier om onze product hier te laten kennen. Ja. En het gaat wel goed. Goeie commentaren, dus het is goed. Laten we een afspraak maken. Om voor een grotere klanditie te zorgen, ga je vanaf vandaag kijken en luisteren naar Kulturu TV Internationaal. Gaan we dat doen? Ja, gaan we dat doen. Oké. Succes hoor. Dankjewel. Dag.
Nou, we gaan naar de volgende kraam, de volgende stand. En hier zien we dat er kleding, moderne kleding aan de man gebracht wordt. Petten, tassen, hoeden, dingen voor dames, pruiken. We zien een goed, breed, lachende meneer achter de... is het de kassa? Nou goed, achter de stand staan. Achter de kassen. Oh, achter de tas. Achter de tas. Misschien dat hij dichterbij kan komen. Dat we hem het een en ander kunnen vragen. Het ruikt hier verrukkelijk. Er wordt ook parfum aan de man gebracht. Kijkers van Kulturu TV Internationaal. Hier op deze Brazade hoef je niet met lege handen naar huis te gaan. Mevrouw, mag ik u even wat vragen? Mevrouw? Ik ben gevlucht voor die meneer. Die mevrouw is voor mij gevlucht en ik ben er hier tegen. Het lijkt het verhaal van... Kijk, zo'n knap mooie de knecht en de dood. Goedendag heer. Hoe maakt u het? Goed. Wat brengt u allemaal aan de man? Ja, zoals je ziet hè. Alles voor mooie Creoolse dames. Sieraden, pruiken, parfums, tassen, kleding. Het is niet allemaal ambachtelijk, hè? Het is niet allemaal zelf met de hand gemaakt door u? Nee, zeker niet. Okay. Nee, maar het is wel echt gericht op Creoolse dames. Mooi. Ja. Brazade, België. Hebt u er zin in? Ik vind het zeker voor herhaling vatbaar. Nice. Ja, ik vind het leuk. Oké. En u bent meneer? Jan. En hoe heet uw stand? Ik zie daar beauty inside and out? Outside. Ja. En outside. Mooi van binnen en van buiten. Dank u wel. Dat past hier wel, hè? Absoluut. Ja. Dank u wel en heel veel succes hoor. Dank je wel. Als u. We gaan verder, u heeft het gehoord. Beauty inside and outside. Tassen en mode-accessoires. De meneer zegt het heel mooi, kijkers. Voor mannen en voor vrouwen. Voor elk wat wils. Schoenen, brillen, tassen, kleding, horloges, parfum, sieraden. En ik krijg natuurlijk ook nog een kaartje welke wij voor u in beeld zullen brengen op deze manier. Ik hoop niet dat mijn... prima, krijg ik van de cameraman. Dank u wel en heel veel succes hoor. Dank u. We lopen verder en gaan naar de volgende stand. Kijkers en luisteraars. En deze geweldige mevrouw die hier echt, kijkers, ze is fantastisch. De hele tijd danst ze en lacht ze. Ze is fantastisch gekleed. U bent? Ik ben mevrouw Spier uit Suriname, maar ik woon jaren hier en ik ben een Surinaamse boerin in het dorp. En ik heb zelden zie ik zoveel mooie exotische mensen zo bij elkaar. Dus ik was onderweg naar Brussel, maar ik heb mensen in de trein ontmoet en die wilden hierheen komen. Dus mijn ticket zit nog in mijn tas voor Brussel. Maar dit wilde ik niet missen, want dit is niet alledaags. En u heeft het naar uw zin? Oh, meer dan. Dit is een ticket naar Amerika of Suriname. Dit is meer dan een ticket waard. U ziet er geweldig uit en ik heb u zien dansen. Wat bent u toch een geweldig mens. Maar de energie van jullie spatte eruit. Want je moet weten, ik ben met heel veel koeien op een dorp. En dan zie je zulke mooie mensen hier. Dan is het toch fantastisch. Gaat u ons uitnodigen om een keertje naar uw boerderij, naar die koeien te komen kijken? Natuurlijk, verse melk, verse kaas, zeker weten. Dat zal ik zeker doen. Kijk. Wat een geweldige vrouw. Kijk. Hiep, hiep, hiep. Hoeré.
En het is brassade. Brassade. Ja. Dank u. Ik heb een lekkere dikke brassa. Dank u wel hoor. Dank u wel. En ik hoop de film wel te zien, hè? Ja, natuurlijk. Culturo TV Internationaal. Als u naar YouTube gaat, u zet uw televisie gewoon op YouTube. Ja? Culturo TV, dan ziet u de film. Oh, fantastisch. Meneer, cameraman, ik ga je ook een brassa geven, want het is Brassa Day. Kom maar, niet goed. Mijn cameraman krijgt ook een brassa. Dat is vrij uniek. En nu heb ik de kans om zoveel bruine mensen te ontmelden. Kijk eens aan. Ja, maar de witte mensen zijn ook hartstikke... Natuurlijk. Wat is dit voor geweldig ding? We zien hier ook wat pangis, denk ik. Wat oliën. Volgens mij is dit van pepper. Uit de Maronkeuken. Van pepper. Denk ik. Ja, het is van pepper. Wat zegt u? Het is van pepper. Ik heb u niet gehoord. Van pepper. Ja, dit is... Goedendag mevrouw, dit is Culturo TV Internationaal. Ja? Dus u bent overal in de wereld waar Surinamers zijn te zien vanaf nu. Ja? Ik heb een poging gewaagd en gezegd dit is van Pipere. Nee, dit is van Pipere. Oh. En dit is van Pipere en dit zit bakabolo in. Is, Mag ik even zien hoe het eruit ziet? Ja hoor. Is, ons... Wauw. Het lijkt op kleine pannenkoekjes. Het zijn kleine pannenkoekjes, Saramakaanse pannenkoekjes met kokos en bloem. En bakken we met amana-olie. Zo'n bakje kost €6. Oké, dan kom ik straks een bakje halen. Wat hebt u nog meer? Ik heb hier ook fada. Fada is een Saramakaanse gerecht. Is pinda met gekookte banaan en amana-olie. Amana-olie? Amana is een vrucht dat uit het binnenland komt en dat maken zij tot olie. Wauw, ja. Geweldig. Is dit ook in Nederland te verkrijgen? Is ook in Nederland te verkrijgen, want we hebben een kaartje. Dus, geweldig. Dank u ja. wel. Dit is BDC Samaka Gangasa. Sorry? Ja, op het kaartje staat BDC Samaka Gangasa. En het telefoonnummer staat erop. Dus, kunt u dat kaartje even voor de camera en vertellen wat erop staat? Er staat erop BDC Samaka Gangasa. Met een moderne twist. Ja, en we hebben verschillende producten van olie en etensmiddelen en ja, van alles. Ik zie ook pangis hangen. Ja, die mooie pangis hebben we versierd naar onze cultuur. Oh, die worden niet verkocht? Nee, die worden niet verkocht. Alleen als u wil, kunt u bestellen. Geweldig, dank u wel. Vis en bakabolong. Ik heb ook hier hebben we vis en dit vis is met toku gebakken en maripa-olie. Ja, en maripa-olie komt ook uit het Saramakaanse cultuur. Oh, wauw. Ja. Als je deze dingen eet, word je nooit meer ziek. Nee, helemaal gezond. En puur. Ja, puur. Er zitten helemaal geen andere dingen in. Nee. Helemaal puur. En u bent mevrouw? Glynis. Mevrouw Glynis Casal. Casal, ja. Dank u wel. Ja. Dank u wel, alstublieft. Dank u, mevrouw Glynis Casal. Kokosbol, podocake. Podocake. Ja. Oh. Podociri hebben we een cake van gemaakt. Oh, en hoe ziet het eruit? Die is uitverkocht. Oeps. Bruin. Dit is ook bruin. Dat is een bruine cake. Oh, wauw. Ja. Nou, u hoort het. Het is uitverkocht. We zien hier een meneer die slaat op de vlucht. We rennen achter hem aan. Hij rent sneller dan wij kunnen rennen. Maar we gaan verder. En dan komen we ook hier bij een andere stand. Dames en heren kijkers. Dames, goedendag.
dit is Culturu TV Internationaal. Is vaker gaan. Is dat zo? De stem alleen. Zijn jullie klaar voor? Matjibri grandma mee, matjibri koso. Zo is dat. Zo is dat. Wat gaat u kopen? Wat gaat u kopen? Ik ga een flesje mango siroop kopen. Oh, mango siroop. Daar heb ik nog nooit eerder van gehoord. Ja, maar hier verkopen ze alles, hè? Oh, geweldig. Van alles. Kijk, baba, garnalen, rauwkost. Ik zie. En ik heb zelf fajong gekocht, kipfajong en visfajong. Heerlijk. Wat zegt u me nou? Kip en visfajong? Die mevrouw is heel goed. Ja hoor. En ik heb alles hier in mijn tas. Wauw. Eigenlijk zou ik u weer, nadat u het gegeten heeft, zou ik van u willen, als u het gegeten heeft, zou ik van u willen weten hoe het smaakt eigenlijk. Goed. Het smaakt heel goed. Je weet het zeker? Ik weet zeker. Ik heb eens geproefd. En dan mag dan geproefd. Oh, mooi. Oh, mooi. En u bent mevrouw? Virginia Duurham. Mevrouw Duurham, Virginia. Nou, dat is mijn camera. Mevrouw Duurham, Brazzadee in België. Vindt u dat een goed idee? Is een goed idee. Ik dacht dat het Brazzadee al geweest was. Dus vandaar dat ik zei van het kan nooit Brazzadee zijn. Ik dacht dat het al maar u geniet er wel? Ik geniet ervan. U vindt het leuk? Ja hoor. Oh, dank het is u wel. goed weer hè? Ja, lekker weer. Juist, daarom. Heel veel succes hoor. Dank u wel hè. Oké. Kijkers, laten we even naar mevrouw Vanessa. Natasha. Oh, ik geef die mevrouw zomaar een naam. Zomaar een naam hè. Ja. Wat erg hè. Man, erg. Ja, heel erg hoor. Ik schaam me. Noem je niet te schamen. Het is een vergissing. Dank u wel. Dat kan gebeuren. Dank u wel. Dank u wel. Lekkere visvasion hoor. Oh ja? Visvasion, ik heb het voor het eerst geproefd. Ja, en het is heerlijk. Echt waar. En daarom bent u weer gekomen? Daarom ben ik weer gekomen. Ja. Echt waar. En siroop ook, mango siroop. Ja? Heerlijk. Oh. Ja. Kijkers van Culturu TV, u hoort het. De vis van Vanessa. Visvasion. Visvasion. Jullie lijken op elkaar. Ja, we zijn zussen. Oh. Ja. Wat zegt u mevrouw? Ik zeg zussen van nee, ik wil niet op dat. Oh, deze mevrouw wil niet in beeld. Maar mevrouw Vanessa, Natasha, ik met die Vanessa. Mevrouw Natasha, kunt u even naar ons toe komen of hebt u het te druk? Ja, een beetje te druk. Een beetje druk hè? Hoe gaat het hier? Ja, heel goed, heel goed. Ja, heel goed. Er wordt over u gepraat, over uw visvajong en uw mango siroop. Kijk eens aan, dank u wel. Ja, en dat is zelf geleerd en, van de ouders. Hè? Ja. Dus we hebben visvajong, kipvajong, varkenvajong. Ik heb ook rode kip en rode varkenvlees ook. Dus ik ben een soort blakasnesi, zeg maar. Ja. Een blakasnesi? Ja, een blakasnesi. Dus het is echt van huis met echt smaak. Hè? En die smaken van die producten proef je. Het zijn niet de neppe dingen. Dus, geen allemaal nee, zeker niet. En u bent tot nu toe tevreden? Zeker weten. Die Brazzadee is geslaagd? Oh, zeker weten. Het gaat goed, Ik vind het mooi hier. Succes. Ja. Dank u wel. Wilt u een stukje van de visvajong proeven? Ik kom het zo proeven bij u. Top, is goed. Dat is beloofd. Oké, zeker. Tot zo dan, hè? Tot zo. Oké. Kijkers. Vrouwen dingen zeggen, hè? En van de vrouwen. Oh. De vrouwen. Wat hebt u van de vrouwen allemaal? Dat zijn producten voor de vrouwen. Van onderen, hè? Van onderen te wassen, hè? Om in vrouwenplaats, een vagina? Ja, zeker. Vaginale producten. En mevrouw is ook gevestigd aan de Kosterstraat in Suriname. In Suriname? Ja. Dan kan je massage. U bent internationaal. Massage? Ja. Massage. En ze komt ook wel eens naar Nederland om ook te masseren. Dat is gevaarlijk, Tori. Ja, zeker. Gevaarlijk, Tori. Wat ik in massage eten is, wil ik wel engel. Dank u wel. Dank u wel hoor. Tot zo. Tot zo. Dag. Ik zie hier. We moeten ook oppassen. De kinderen die spelen en ze gooien zo'n surfding.
We zien, er wordt hier gespeeld voor Stempree. Dit is heel interessant, kijkers. Want men gaat terug in de tijd. Laat me kijken. Oh, daar zien we mevrouw Beenhaus. Ja, dag mevrouw Beenhaus. Wat ziet u er prachtig uit. Dank u wel, dank u wel. U bent ook komen genieten van een brassade in België? Helemaal. Uit Rotterdam met 2 bussen vol hebben we gezegd nee, we gaan ons nu moeten verbinden met z'n allen naar België. Fantastisch, dank u wel. U ziet eruit om door een ringetje te halen. Nog niet door een ringetje dan vasthier. No. Dat is onze eigen Menas. Laten we gaan kijken wat er is. Luistert u mee? Centraal. Oké. Bij dit spel, kijkers, gaat het erom dat je iemand in het veld hebt. En dan heb je een paar mensen die achter elkaar staan en die stellen voor, zeg maar, kippen. En dan is er een moederkip, een moederkloek, en die beschermt haar kuikens. En dan zegt de jager... Oh, dat is de jager. Maar moest die zwang? A lange voeten wang? A fin voeten wang? Af en toe kan het ook die kant op gaan. Kijk, daar hebben ze 2 kuikens gepakt. 2 kuikens zijn dus gepakt. En nu is de moeder kip, de kloek, is nu 2 kuikens kwijt. En de jager heeft dus, de jager is erin geslaagd om 2 kuikens van de moederkip, moederkloek, te vangen. Dat zijn de spelen en spellen uit Suriname van vroeger. Onze jeugd, onze kinderen van tegenwoordig kennen deze spellen niet meer, doen deze spellen niet meer, kennen deze spelen niet meer. Jammer genoeg, alles is computer en weet ik veel allemaal. Nu wordt er een ander spel gespeeld hier. Laten we kijken als we dit voor u in beeld kunnen brengen. En het zijn vrij jonge mensen. Het zijn geen seniorenburgers. Het zijn vrij jonge mensen die dit hier doen. Een unicum. Dit is... Ik kom uit verre landen, makkelijke. Ik kom uit verre landen, makkelijke. Wat heb je voor ons meegebracht, makkelijke? Wat heb je voor ons meegebracht, makkelijke? Oude lelen, oude lelen, makkelijke. Wie zal dat maar wezen, makkelijke? Voor mij naar alleenstaande, makkelijke. Voor alle alleenstaande, makkelijke. Dan mag je allen hebben, makkelijke. Dan mag je allen hebben, makkelijke. Met alle liefde jullie, makkelijke. Maar alle liefde jullie, makkelijke. Dan mag je ons wel hebben, makkelijke. Dan mag je ons wel hebben.
van mijn kokkertje. Ik heb alle de brief van mijn kokkertje. We hebben alle brief van mijn kokkertje. En nou willen we natuurlijk iemand, Lilian, Helen, sorry, mogen we je even spreken? Cultuur TV Internationaal, we hebben net al gesproken. Fantastisch dit allemaal. Het was al gezegd door mevrouw Veldbloem. Makokketje. Jij mocht al die mensen hebben op een bepaald moment. Ik kom uit verre landen. Ja. En vroeger, als je uit Nederland kwam en je ging naar Suriname, dan verwachten de mensen dat je heel veel dingen hebt meegenomen. Dus dan vragen ze, wat heb je voor ons meegebracht? Makokketje. Een doos met gouden. Lullen heb ik gehoord, gouden lullen. Dat is kumoro. Dat is een doos met gouden lullen, oude lullen. Oude lullen, sorry. Oké. Dat is echt even een grap. Ja. Maar het is van... Wordt uitgezonden. Dus. Oh Jezus. Ja. Neem jullie maar niet kwalijk hoor, schatjes. Nee, maar het is eigenlijk een spel. Ja. Wij komen uit verre landen. Wat heb je voor ons meegebracht? Een doos met gouden spelden. Voor wie zal dat maar wezen? Voor mij allerliefste. Oh, wat leuk, wat goed, wat gezellig. Tegenwoordig, Helen, worden deze spellen niet meer gespeeld, hè? Dat vind ik ook jammer. Maar ja, het hangt niet... Dus kijk, wij hebben de kinderen niet, de ouders, de moeders. Die hebben het zo druk. Vooral niet met de klas van ons, hè. Die mensen moeten werken. Deze man bloedt koepching. Deze man doet alle deze. Ze hebben geen tijd om deze spelletjes met hun kinderen te spelen. Maar wij, als oudere generatie, proberen dat over te brengen. Fantastisch, Helen. Dankjewel. We zijn trots op je, wij van Cultuur TV en natuurlijk ook Abrawatra is erbij. Dankjewel. Ja. Diaspora Abrawatra, we hebben iets gemist hier. En wat gebeurt er hier? Oh jee. Kijkers, we hebben dit gemist. Mag het nog een keertje? Nog een keertje. Sumada migro. Mi. Omi. Otende. Osaka. Saka boyo. Oboyo. Boyo sina. Osina. Sinagoyo. Ago. Gomari. Opari. Parinema. Oleba. Mamaduku. Oduku. Duku femu. Ofemu. Femu nanga. Onanga. Nanga bagasi. Nanga bagasi. Nanga swasi. O bagasi neba. O neba tiba chimji. O chimji. Fantastisch dit allemaal. En dit waren de spellen die er gespeeld werden vroeger in Suriname. Toen hadden ze ook de ruimte. De kinderen waren niet verknocht. Oh, dit is Groene Zwanen. Een soort van landoren. Engeland is gesloten, de sleutel is gebroken. Is er dan geen smid in het land? Wie de sleutel gaat, laat door, want achter is maar Hier wordt dus gesymboliseerd, kijkers, dat een land in de problemen is en men probeert dus de sleutels van de poorten van het land te vangen. Waar de sleutels zijn gebroken en wie zal de sleutels maken? De sleutel is gebroken, is er dan geen smid in het land die de mijn cameraman. maken kan? Laat doorgaan, van achter en van voren. Dag mevrouw, u bent? Ik ben Marita Kreepsburg. Mevrouw Kreepsburg, dat waren die spellen die men vroeger speelde. Spelletjes die men vroeger speelde op het erf, overal op het schoolterrein. En nu is het anders. Alles gaat op Facebook en de telefoon. Jammer is dat, hè? Heel jammer. Maar ik heb deze liedjes allemaal aan mijn kleinkinderen geleerd. Mooi. En dit lied, dat Landoren van achter en van voren. Is iets van de slavernij. Oh, ja. okay. Alle
Alles komt van de slavernij. Ja. De oorsprong, Ja. Nederlands, Frans, Engels of Duits, heeft zijn oorsprong in de slavernij. Vindt u dat we dit moeten koesteren, dat we moeten bewaren? Het koesteren en bewaren. Ik heb ze ook gezegd, we leven op Europees grondgebied. Laten ze dat spelletje spelen van Anneke Tanneke toverheks. Klop, klop, klop. Wie is daar? Anneke Tanneke toverheks. Wat wil je? Een beetje vuur. Ik heb geen vuur. Een beetje as. Ik heb geen as. Maar ik zie de schoorsteen roken. Oh, wat heeft u toch zulke mooie kinderen? Mag ik erin? En al die kinderen hadden een naam van een bloem. Dus als de bloemennaam genoemd werd, moest je rennen. Anders pak de heksje, ga je in de pan. Werd je opgegeten? Werd je opgegeten, ja. Oh, dank u wel, fantastisch. Deze nostalgie, deze oude dingen moeten we koesteren, ja. Moeten we koesteren, ja. Dank u wel hoor, mevrouw Greepsburg, dank u wel. Kijkers van Kulturo TV, u hoort het. Mevrouw Greepsburg zegt het met heel veel vuur in de stem, met heel veel elan. Ze zegt we moeten deze zaken koesteren. Het behoort tot ons cultureel erfgoed en we moeten het niet laten verloren gaan. Hier is er weer een ander spel aan de gang. Er wordt gelachen. Het lijkt op een modeshow. We verlaten even de arena waar er zo mooi gespeeld wordt. Hier zijn we waar er gegeten wordt, maar ambacht. We hadden het over ambacht, waar mensen dingen met de hand maken. En dan zien we daar houtsnijwerk. We zien een pachigodo, we zien kalabas, we zien stoelen, we zien pindakoekoe, we zien krontokoekoe, zuurgoed. Alles volgens oude recepten en oude ambachten hier op Brazzadé in Weinigem, België. En laat mij u snel iets vertellen over dit. Deze pepers zijn, dit is Madame Jeannette. En die langwerpige is volgens mij Adji Oumang Ning. Er is recentelijk op de Nederlandse televisie een quiz geweest, camera. En die quizmaster, een vrouw, die stelde deze vraag. En die mevrouw heeft de vraag niet goed beantwoord. Want bij de Madame Jeannette heeft ze gezegd dat het Adjuma is. En Adjuma is niet de naam van die peper. En ze wees ook nog de verkeerde peper aan. Ze is niet gecorrigeerd. Ik vind het een kwalijke zaak. De naam van de peper is Adji Oumang Ning. Adjuma Ning. En men maakt er Adjuma van. Het is verbasterd. Maar de naam is Adjuma Ning. En ik wil dat hier via Kulturo TV aan de wereld vertellen. Adjuma Ning. We gaan verder. En we komen de burgemeester tegen, kijkers. De ambassadeur, sorry. Kijkers, mijn verontschuldiging. Ambassadeur, mijn verontschuldiging. Dit is Kulturo TV Internationaal. Welkom, wat goed u hier te zien. Ik ben verrast. Verrast. Het kan een verrassing zijn. Maar het mag geen verrassing zijn. Omdat als ambassadeur van Suriname je elke Surinaamse activiteit moet gaan ondersteunen. Ja. En dat is eigenlijk mijn doel. Ik heb het vanaf het begin gezegd. Als ambassadeur ben ik met een missie gekomen hier. En mijn missie is om de Surinamers weer bij elkaar te brengen. En dat gaan we doen. Het doet u goed om zoveel Surinamers bij elkaar te zien hier op deze Brazzadé. Helemaal. Brazzadé, een Brazzausrevi. Een Tambrazausrevi. Geweldig. Dat hebt u ook gezegd. U heeft aangehaald het feit dat Tewansaranama Brazzayu, je viert dat we aan mij dragen aan over. Van hart naar hart.
wat positief zijn. Dat is het. Het geeft een ander gevoel. Was van brasa, joh. Als je pijn hebt, heb je minder pijn. Ja. En dat moeten we vaker gaan doen. Het is heel bijzonder, hè, ambassadeur, dat u hier kunt komen. Ik zie geen grote, sterke, reusachtige mannen om u heen die met handen in een zij lopen. U loopt vrij en blij. Maar waarom zou dat moeten? Dat zie je tegenwoordig. Laat me positief blijven, maar je ziet het wel vaak, ook in Suriname. Ja, maar u gaat het niet bij mij zien. Ik denk, wanneer je met je hart en ziel werkt voor Suriname, denk ik dat de Heer daarboven jezelf die bescherming geeft. Kijk eens aan. Ambassadeur, dank u wel dat u ons toch even te woord wilde staan. Een ontzettend fijne tijd hiertoe gewenst en we hopen u vaker tussen ons te mogen begroeten. U zal mij vaker zien, dat beloof ik. Dank u wel hoor. Ja. Dank u wel. De ambassadeur van Suriname in België. Fantastisch, geweldig. Doodgewoon, eenvoudig, low to the ground. En ik heb begrepen dat de ambassadeur met de trein, met het openbaar vervoer hier naartoe is gekomen. Dat is toch fantastisch. We staan nu bij een andere stand. En goedendag mevrouw. Goedemiddag meneer, hoe gaat het met u? Fijn, dank u. Wij zijn van Cultura TV Internationaal. Jawel. En we zijn ook hier op de Brassade. Ja, geweldig. Hoe gaat het hier bij u? Het gaat geweldig, fantastisch. Initieel zijn we afgereisd vanuit Suriname voor Kwaku Festival. We stonden daar de 4 weken. En toen we de advertenties zagen van de Brassade, is toch een mooie gelegenheid om het Surinaams product, Surinaams bedrijf ook kennis te laten maken. Dus consumenten binnen België met onze producten. En ik moet zeggen dat het vandaag heel goed gaat. Mensen zijn geïnteresseerd, ze stellen vragen, maar hebben ook meteen gekocht. Door het verhaal daarachter, maar niet het geloof. Ze zijn een beetje gaan zoeken, sommigen hebben reviews opgezocht, maar ook onze producten hebben ze getest. En de verkoop gaat ook heel goed. Maar bovenal zijn we blij dat we vandaag de bezoekers kennis kunnen maken met onze producten. Ja, onze producten zegt u, en het woord producten is een paar keer gevallen. Wat zijn die producten? Ja, voornamelijk, we vervaardigen cosmetica voor haar en huid voornamelijk. En dan praat ik over bijvoorbeeld een conditioner, leave-in conditioner die je kan gebruiken. Dit is een camerafilm, maar we hebben ook olie. En wat zo mooi is dat we dus voornamelijk werken met plantaardige producten, grondstoffen. We praten over een podosiri, denk maar aan een obe, denk maar aan een goeave. Ja. En onze producten worden dus op een natuurlijke wijze vervaardigd om uw haar en huid te verzorgen. Te veel om op te noemen en we zijn ook niet meer allemaal gekomen. We hebben ook een website waar al onze producten te bezichtigen zijn. En het mooie ervan is dat we momenteel ook onze producten op Amazon hebben. En dat klanten ook van daaruit kunnen bestellen. Ja, u kijkt verbaasd. Amazon? Ja, we zijn een bedrijf, we zijn aan het groeien. De afgelopen 2 jaren enorme groei meegemaakt. En intussen zijn we op Amazon. En dat betekent dat het product voldoet aan bepaalde standaarden. Want zeker als het om cosmetica gaat, kom je niet zomaar op Amazon. Fantastisch. Ik ga u bedanken, maar niet voordat ik geïnformeerd heb naar de persoon tot u gepraat hebben. U heeft gesproken met Saraina Veldbloem. Mevrouw Veldbloem, dank u wel. Ja, dank u wel en u ook en een fijne dag verder. Heel veel succes, bedankt. Dank u wel. Ja. Kijkers, ik kreeg een wenk van mijn cameraman om te vragen naar een visitekaartje, zodat wij in contact kunnen blijven met... Prijs. Dit is een folder van ons en onze website is hier, telefoonnummer en u kunt ons dan dus ook online bekijken. Alsjeblieft. Gratani. Oeps. Dank u wel. Oh, bij uw voeten is mijn kaartje gewaaid. Dank u. Dank u vriendelijk. Ja. Dank u. Nou, kunt u dit in beeld houden?
Dat is dus de folder waar het over ging. Of gaat, sorry. Kijk naar de producten en waar u dit fantastisch Surinaams bedrijf kunt bereiken. We steken over en dank u wel. Dank u wel hoor. En we gaan daar waar er gegeten wordt. Laten we kijken als wij hier een beeld kunnen schieten. We zien hier Laspang keuken, de echte Surinaamse keuken. Nou, we zijn benieuwd. We zien op de barbecue zien we kip. We zien saté. En deze koks hebben een hele eigenaardige eigenschap. Je kan nooit met ze praten. En ik wil niet beledigd worden vandaag hier op de internationale televisie. Maar toch ga ik een poging wagen. Dag kok, gaat het een beetje? Hè? Ja, natuurlijk. Het gaat heel goed. Het gaat heel goed. Ja. Dat is kip. Nog wat? Mensen moeten komen kopen. De mensen moeten komen kopen? Ja. Ja, u wacht op de mensen? Ja, zeker. Oké. Ja. Is het pittige kip of is het voor iedereen te eten? Het is voor iedereen te eten. We kunnen het maken zoals je hebben wilt. Als je een beetje peper wilt, dan zetten we een beetje peper ernaast. Als je niet van peper houdt, dat weg toch? Zo simpel is het. Fantastisch. Is het alleen maar kip wat jullie aan de man brengen? Nee, je bent net te laat. De sperps die was al uitverkocht. Is al klaar om te bestellen. Dus je hebt het net gemist. Het was net op de bari, op de Surinaamse bari, op zijn Nederlands op de grill. Ja, en op de Surinaams? Bari. Op de bari? Ja. No, uno bari. No. Tapa bari. Geweldig. Ja. Het gaat goed hier? Nou, het gaat fantastisch. Ik heb het naar mijn zin. Nou, ik had het eigenlijk niet zo verwacht, maar hey, de sfeer is fantastisch. En u bent meneer? Don. Meneer Don? Ja. Dank u wel. Alsjeblieft. Dank u wel. Ik wens van harte een fijne dag verder. Dank u. Namens de organisatie en onze toeschouwers. Hè? En u zelf ook. Grand aan u. Dank u wel hoor, meneer Don. Van hetzelfde. Dank u. En meneer de kok, u bent? Meneer T. Meneer T. Ja, meneer T en meneer Don, ik mag komen proeven? Natuurlijk. Oké. Kijkers, het wordt vandaag ook een proefdag voor mijn cameraman en ik. We maken er een gezellige dag van. Laten we kijken als we iemand kunnen vragen. We zien een hele bekende Surinaamse. Zien we hier lopen. Dat is mevrouw Cornet, hè? Ja. Dag mevrouw Cornet. Dag meneer. Wij zijn van Cultura TV Internationaal. Wat fijn u hier te mogen ontmoeten op deze Brassade. U woont in België? Nee, ik woon in Suriname. Ik ben op vakantie. U bent op vakantie en u bent gelijk in die Brassade gevallen. Ja, leuk toch? Hoe gaat het met u? Met mij gaat het heel goed. U heeft een fantastisch gewaad, jurk, tenue, prachtige kleding. Het is een kimona. Een kimona, ja. Wat mooi. Ja, wat vindt u van die Brassade? Ik vind het geweldig. Jammer dat er niet echt heel veel mensen op af zijn gekomen, maar het is heel leuk. Heel leuk. Ja, de sfeer is heel leuk. Het laat me eigenlijk een klein beetje denken aan Kwaku toen het begon. Kijk eens aan. Precies. Wauw, ja hè? Ja. Zo. En u heeft ook gezongen, heb ik begrepen. Ja, ik heb het volkslied gezongen. Ja. Fantastisch, wat een eer. En de burgemeester is erbij. U bent er bij hoog bezoek. Ja. En de ambassadeur is er ook bij. De ambassadeur van Suriname, ja inderdaad. Ja. Mevrouw Cornet, wat mogen wij op korte termijn van u verwachten? Want u bent wel een tijdje stil, hè? Stil in welke zin? Die mooie stem, dat missen we. Nou, ik zing in Suriname. Ik ben daar nog dagelijks te bewonderen. Ik heb vorig jaar nog de Tina Turner Show gedaan. Oh wauw, en hoe was het? Geweldig. Zo geweldig dat men naar een tweede vroeg, dus we hebben het 2 keer gedaan. Komt er een derde? Nee, nou, we zijn nu bezig met een Legend Stevie Wonder tribute. Dat komt in november, als ik me niet vergis. 17 oktober of 17 november in Thalia. Zal u Cultura TV uitnodigen
uitnodigen om erbij te zijn. Ik zal de organisatie zeker erop attenderen. Dank u wel. En we blijven u volgen. Dank u wel voor alles wat u voor ons volk tot nu toe gedaan heeft. Dank u wel. Dank u wel. Alsjeblieft. Ja. Mevrouw Cornet, u kent dit nog van Suripop met de prachtige stem en de fantastisch mooi liedje. En ze is gewoon tussen iedereen hier. Wat wij voor u niet in beeld zullen brengen is vandaag willen ze niet, maar vandaag willen ze niet. Ik word weggejaagd hier uit deze hoek. Dus we gaan even onze reportage bijna afsluiten. We slaan deze gezellige hoek over. Ik weet niet wie deze mensen zijn, want ze willen niet met me praten. Maar we gaan... ze zijn buitendienst. We gaan hier, kijkers van Cultuur TV Internationaal, hier staan we bij een tweeman sterke keuken. En goedendag heer en mevrouw, wat brengt u aan de man? Wat verkoopt u? We hebben vandaag een barbecue met satés verkocht en frietjes bij. En wat salade bij. Salade met barbecue, kip en friet en saté. Echt op zijn Surinaams. Op zijn Surinaam? Ja. Sweetie? Tuurlijk. en u bent bijna uitverkocht? Ja. Ik bedank iedereen die ons is komen ondersteunen. Ja, en wie is ons? Alle mensen die hier aanwezig waren. Ik bedoel te vragen, wie bent u? Oh, ik ben Marcella. Marcella? Ja. En Marcella staat met meneer? Clifton. Clifton. En u bent een tevreden man? Ja, zeker. Ago. Mooi. Zeg mevrouw Marcella, moet deze brasadé is eenmalig, 1 keer per jaar, moet het vaker, elk jaar of groter? Of, Het mag groter, het mag elk jaar gebeuren, er mogen meer standen bij komen en natuurlijk ook meer mensen, zodat het een leuke feest wordt, een leuke evenement wordt. Ja. Mooi. Meneer Clifton, de burgemeester of de ambassadeur, ik zeg altijd burgemeester, maar ik bedoel de ambassadeur die is hier gekomen. Vond u dat een goed ding? Ja, ik vond het heel goed dat hij ook kan zien wat er allemaal hier gebeurt. Ja toch, dan zien ze dat we onze best doen. Nou, proficiat, succes en ga zo voort. Ja, dankjewel. We zijn er wel volgend jaar. Dank u wel. En dan gaan we hier naar deze stand. Goedemiddag. Ik zie een suikerspin. Ja, dat klopt. Ja, dat is natuurlijk een loggertje voor de kinderen. Maar hoe gaat het hier bij u vandaag? We mogen niet klagen hoor, het gaat goed. We mogen niet klagen, de kinderen zijn er. Het weer is een beetje op en af, maar we mogen niet klagen. Het regent niet, dus daar zijn we tevreden. En voor de rest gaat het goed. Ja, wat brengt u aan de man? Wij verkopen namelijk meer spullen voor de kinderen, slushy, suikerspeen en andere gelegenheden, ook popcorn, maar dit is voor de andere stand nu. En nu hebben we ook Surinaamse exotisch fruit. We hebben verschillende soorten. We hebben gestoofd kers, we hebben gestoofd birambi, we hebben appel, we hebben mopé, we hebben pommelicitair en we hebben amandelen. Anospotu. Ja, een beetje Surinaams. Ja, de Surinaamse flair. Ja. Vandaar doen we het voor, hè. Fantastisch. Ja, dat doen we. Nou, dank u wel. Heel veel succes, hè. En ik hoorde meneer wat zeggen. Meneer zit lekker op de achtergrond. Meneer, mag ik bij u komen of hebt u liever niet? Meneer wil niet voor de camera, daar respecteren we. Meneer die zei op de... Pardon? Meneer Schaams. Meneer Schaams zegt, kijkers, met deze fantastische mensen met allemaal de gestoofde producten in beeld gaan wij u bedanken voor uw aandacht voor nu. Cultuur TV Internationaal is er voor u altijd, waar u zich ook mogen bevinden als Suriname. Met dank aan onze cameraman vandaag, Iki Chonky Sim, zeg ik Rapengel, bedankt voor het willen kijken. Tot de volgende keer. Blijft u wel. Dag.
Take you grabasi ano sheng. Masa pemba ano sheng. Begadoti ano sheng. Na tambum fui ala. www.kulturu.com for the generation them.